Welkom bij Breek de Week. Daar zijn we weer, mensen. De vakantie is voorbij. Het was mooi, maar we zijn weer helemaal terug. En we hebben er zin in. Ja, zeker. We zijn klaar voor het nieuwe seizoen. En we hebben een vol programma vandaag. We starten zo meteen met de Merenlink. Zij gaan in september weer leuke liedjes ten horen brengen. En daarna gaan we het hebben over de Scream Expedition. Die bestaat intussen 10 jaar en ze groeien en ze zijn succesvol als nooit tevoren. Tussendoor gaan we ook nog kijken naar de column van Danny Danker. We zijn benieuwd. En we sluiten af met leukere taferelen, een nieuw initiatief in Beegde voor leuke spontane optredens in een informele sfeer. Maar eerst gaan we praten met... Ja, hier aan tafel natuurlijk. De mensen van de Merenlink. Ja. Stel je even zelf voor. Mijn naam is Björn Maassen en ik ben voorzitter van de Stichting Cantabile en we organiseren jaarlijks de Merenlink. Ja, en Nevendief. Ik ben Marjan en dit jaar zing ik niet met. Ik doe de regie en doen de regie. Ja. Ja. Voor de mensen die het niet weten, ik kan het me bijna niet voorstellen, maar wat is precies de Merenlink? De Merenlink, dat is een hele gezellige metsingmiddag in de orangerie in Remung. En daar werden eigenlijk altijd liedjes gezongen die ze eigenlijk nergens meer echt zo hoort. Echt die oud-Remungse liedjes. Ja. Af en toe ook een algemeen Limburgs liedje ertussen, maar waar we eigenlijk het gevoel van vreugde nog een keer terug willen brengen. En het wordt gezongen door een koor, een gelegenheidskoor. Maar iedereen in de zaal is van harte uitgenodigd om met het tekstboekje lekker mee te zingen. Dus het is niet alleen maar stief loesteren, maar gans met zingen. Interactie. Ja. Ja. Ik hoor ook de reacties zijn altijd zo geweldig. Ja, de mensen zijn daar zo blij met dat het er nog steeds is. Want ieder jaar breng je dit terug. Hoor. Ja. Ieder jaar op de laatste zondag van september. Hoe lang bestaat dit al? Dit is de 23e keer afgezoete kop. Ja, 22 of 23e keer. Ja. Nou, inderdaad, wat Carmen zegt, de reacties zijn vaak heel lovend. Mensen vinden het superleuk. Hoe kunnen jullie dat verklaren? Jij bent de regisseuse van deze editie. Heb je enig idee hoe dat komt? Ja, toch hebben de mensen wel een beetje hang naar vroeger. Nostalgie. Om de nostalgie en liedjes wat ze kennen inderdaad. En om dat dan ook met te kunnen zingen inderdaad. Ja, zijn het dan ook vooral mensen die wat ouder zijn of komen er ook jongeren op af? Er komen ook wel jongeren op af. We hebben dit jaar ook weer een kinderkoor wat gaat ten gehoor brengt. Maar ja, er zijn uiteraard ook veel aaieren. Zeker, die fans. De oudere absoluut. jeugd, wat we Ja. zo zeggen. Ja. Ja. En dus is voor het eerst ga je ze zelf niet metzingen. Nee, het is niet voor het eerst. Ik doe dan een paar. Ik heb vroeger ook niet metgezongen, maar ja, dat is wel heel. Je zit zelf onder meer in de Polka Dots. Ja, Ja. Dat werd ook weer spannend. Die geeft Ja, een dat is hele wel andere spannend. tak van sport. dat klopt inderdaad. Ik doe het wel wat langer ook bij andere clubs. Doe ik ook wel regie. Ja. Maar en hier is niet zo heel erg veel regie aan. Ik laat dan niet dansen dit jaar. Dat scheelt. Ja, Dat scheelt. dat scheelt. Ja, Ja. ten opzichte van de vorige keer, wat kunnen de mensen nou verwachten als het gaat om de regie? Je laat ze niet dansen, maar... Nou, ik doe nog de presentatie en Ja. ik neem de mensen met door een munt aan de hand van de liedjes wat we zingen. Want misschien dat wel goed is om even te zeggen, we proberen zeker, we hebben het altijd gedaan in de Salle de Vet, althans die dat nog Salle de Vet hoort in Orangerie. En, voor de verbouwing. Voor de verbouwing. En nu doen we dat in een grote theaterzaal. Zo. Het is misschien iets meer theaterachtig. En daarvoor hebben we ook gezegd van ja, daar kunnen we misschien ook iets meer uithalen. Ja. En daar hebben we aan Marjan gevraagd van nou, kunnen we dan niet iets van een thema daaraan koppelen? Niet om ons nu in allerlei bochten te gaan wringen om per se dat thema, maar een wat algemener thema, waar we ook een beetje zo'n rode draad in kunnen doen. Ja. En het vorig jaar was dat, ja, ik denk heel toepasselijk Dr. Kupers, hè, met Ja, alle tuurlijk. Dr. Kupers evenementen hier in de stad. Ja. En dit keer hebben we gekozen voor het thema de leefde. Dus daar kunnen ze ook alle kanten mee doen, Ja. maar zeker ook de juiste kant. Ja, en dat is in heel veel liedjes werd dat bezongen. Daarom, Ja, daarom. zeker. Ja, Dat is ja, wel ja, een ja. geliefd thema, ja. Ja, en dan gaat het om meezingen. Ik kan me voorstellen dat mensen daar allemaal herinneringen hebben aan die liedjes. De beelden bij zien, gevoelens weer oproepen. Is het nou ook zo dat je kunt zeggen, nou, we doen het nou zo lang onderhand. Dit is een beetje de top 5. Die komen bijna altijd wel voorbij.
Ja, kan ze zeggen, maar we streven toch ook wel een beetje vernieuwing. In die zin vernieuwing uit de oude doos weliswaar. Maar het is niet zo dat we ieder jaar 9 van de 10 dezelfde stukken zingen. Ja, er zijn er zoveel en die zijn het ook de moeite waard om eens op te pakken. Ja. En doet je dat dan in een nieuw jasje steken? Of is het gewoon zo wie het oorspronkelijk ook bedoeld was? Nee, zo wie het oorspronkelijk bedoeld was. Zo wie het oorspronkelijk bedoeld Ja. was. Ja. En dat zijn liedjes uit heel Limburg? Of alleen uit Roermond? Nee, in principe liedjes uit Remeun, maar we maken wel eens af en toe een uitstapje naar een andere plaats. Maar meestal zijn ze uit Remeun, ja. En Ja. beslissen de zangers zelf wat je gaat zingen? Of doet je dat aan groep? Of werd dat van tevoren bepaald wie jij het zo gaat? Ja, we hebben dus een bestuur, de stichting bestuur, om het maar zo te zeggen. Marjan is los daarvan is regisseur, dus Sandra Halmans is de dirigente en de muzikale leider. We hebben nog een combo en dan een gelegenheidskoor. We vragen ieder jaar wel aan de muzikanten, maar ook aan de zangers, die welke keer weer meedoen. En eigenlijk is dat nooit een probleem, of er moeten er bepaalde omstandigheden zijn dat ze niet meer dus, maar eigenlijk is het toch wel een soort van harde Echte kern. kliek, Hè? ja. En die vragen we eigenlijk al aan het begin van het jaar van heb je hier niet leuke liedjes waarvan je zegt van hey, dat was misschien wel gaat, dan kan ik ook aan muziek komen, aan noten komen en zo gaat. Ja. En dan bekallen we die samen van nou, kennen we daar gaat met, die gaat herschreven worden, hebben we daar de juiste stemmen voor. Kijk, herenstemmen zijn altijd toch wel gaat in de minderheid. Hè. Klopt. Nou, dat soort dingen. Nou, die heeft de dirigent natuurlijk ook een bepaalde stemmen. En dan kijken we van, nou ja, wat zijn die oude vertrouwde liedjes? En wat is dan ook wel het nieuws? En wat kan dan ook metgezongen worden? En wie krijgt Marjan er ook gaat van gebroeden dat het ook een leuke voorstelling aan zich wordt. Leuk, ja. Ik kan me voorstellen dat je nog wel eens een nummer tegenkomt van je dacht, dat heb ik nog nooit gehoord. Ja, toevallig hadden we nu inderdaad een nummer dat ik had nog echt nog nooit gehoord. Waar ook niet, waar uit Azerrooy, hè? Ja. Dus ja goed, dat kind zal inderdaad kennen dat ik dat nog nooit gehoord had, Ja, maar dat is- dat kun je wel eens vuren dat is inderdaad. bestaan, Ja. Voor wie was dat? Oh, sorry? Voor wie was dat? Van wem is dat? Dat Ja, weet dat ik weet niet. ik De niet. Stuurserhoofdse Hey heeft dat. Ah, Ja. En we proberen ook, we hebben ook een aantal liedjes nu van Sneel, hè, want Remeun is groter dan de binnenstad. absoluut. En, daarom, Alsjeblieft. en daarom willen we ook kijken van ja, laten we het niet alleen bij die Juist. oeroude liedjes, en die komen zeker terug, maar laten we ook het weer Kijken. buiten de binnenstad kijken Ja. en komt dan ook niet het pareltjes misschien naar boven. Ja, leuk. Het is 29 september in de Oranjerie. Is het vrij toegankelijk? Moeten mensen keertjes kopen? Wie heet het? Ja, dit jaar moeten ze voor de eerste keer keertjes kopen. Ja. Het begint om 2:30 en de zaal gaat open om 2:00. Ja. Er is uiteraard in de zaal de Vetkind gewoon iedereen binnenlopen, maar ja, we hebben een bepaald aantal plaatsen. Plekjes. En ja, daarvoor moeten ze een keertje kopen, is wel inclusief pauzedrankje. Ja, En het is mooi. 7,50. En Dus die dat is gaan overheen er te komen. Ja. En Bukske. En een buikje, Ja, ja. want in het verleden wordt inderdaad zo van, nou goed, toen waren het ook eigenlijk niet voor niks, maar dan vroegen we van een kleine bijdrage of een bijdrage voor het Bukske. Nou, organisatorisch lukt dat allemaal niet meer. Nu hebben we gezegd van, nou, 7,50, dat is hopelijk gaat overher te komen. Absoluut. En door Christen een Bukske voor, wat ze normaal ook moest betalen, en een drankje in de pauze, wat ze normaal moest betalen. En in het, Nou ja. in het boekje staan die teksten. En Er dan staan kun je allemaal thuis nog teksten. eens een keer Ja, even helemaal zeker, ja. in de En een badkamer aantal nog leuke even... een paar foto's van vroeger of van nu, die wat het liedje een beetje onderstrepen en zo gaat. En natuurlijk ook de vele sponsors genoemd, want zonder Ja. dat Kunnen en ze de het niet. nodige Nee. subsidies, kan er verder met opheuren. En er zijn mensen die hebben echt van elk jaar, van al die jaren het buikje. Ja. Schoon, Ja, hè? ja, Dat leuk is is dat. prachtig. Ja, is ook Ja, leuk, ja. Dan weten ze dat het een succes is Ja. en Ja. dat het ook echt gewenst is. Ja. Nou, heel veel plezier gewenst. Dank heel je veel wel. succes gewenst. Bedankt voor de komst. Ja, dan kom Ja, gedaan. vooral luisteren. Ja, mensen, we gaan griezelen. Het wordt najaar, het wordt eerder donker. En wat komt er dan? Halloween. En we hebben 2 heren aan tafel, Milan en Brian, die weten er alles van. Die gaan ons er alles over vertellen. Ja. Want heren, ooit had ik het Halloween-event in Roermond. Jaren geleden. En toen waren jullie bij mij figuranten. Ja, maar er is daarna nog van alles gebeurd, want jullie hebben het daar niet bij gelaten. Vertel. Wie wil er beginnen?
Nou, ik zal beginnen. Mijn naam is Brian Toonstra. Ik ben hier samen met Milan Leppers. Ik heb hem een aantal jaar, ik denk 10 jaar geleden, misschien nog wel wat langer, leren kennen. We deelden dezelfde passie. We zaten en in de muziekwereld en onze hele grote passie, het Halloween, het Halloween seizoen. Wij zijn, 10 jaar geleden ben ik in het circuit komen rollen bij ons op de camp. Daar werden spokentochten georganiseerd vanuit Wel.com. Daarmee ben ik toen begonnen. Het ging zich toen puur om zones neer te zetten. We hadden een stuk bos, of we zaten in Kistensberg en daar zetten we met een stuk of 50 vrijwilligers zetten we daar een spokentocht neer voor de buurtbewoners van de camp en omstreken. Uiteindelijk is die hobby zo, naarmate dat we ouder werden, is die hobby zo... Werd die serieuzer? Werd die steeds serieuzer. Tot waar we nu eigenlijk zijn beland. Vorig jaar zijn we een nieuw concept gaan toepassen op ons Halloween evenement. Wat houdt het nieuwe concept in? Nou, ik vergelijk het altijd, ik zeg altijd, tegenwoordig hebben we het Toverland, Walibi, die grotere pretparken die het totaalconcept hebben. Dat je kan daarheen gaan voor de attracties, maar ook voor de Halloween belevenis. Wij zijn dan weer een type evenement, wij hebben geen attracties, maar wij hebben wel die Halloween belevenis. En omdat het bij ons niet zo druk is zoals een pretparken, weten wel mensen... kunnen mensen het totale Halloween concept bij ons tegen moet komen door middel van spookhuizen te gaan bezoeken, een walkthrough die buiten is, een scarezone, we hebben verschillende shows, we hebben entertainment, we hebben gewoon een complete avond aan Halloween amusement. Maar is het nou uitgegroeid tot een bedrijf? Nee, nog niet. Zo klinkt het bijna wel. Maar jullie staan wel op het punt om een bedrijf van te maken? Of, Ja, we willen er een stichting van gaan maken, ja, inderdaad. Ja. Want het loopt gewoon uit de hand een beetje. Inderdaad, we starten vroeger, hadden we 100 bezoekers voor 1 avond. Ja. Tegenwoordig draaien we 2 avonden in totaal van 700 bezoekers. Ja. We moeten volgend jaar ook weer gaan uitbreiden, omdat we de bezoekers gewoon niet kwijt kunnen. En je moet ook allemaal eisen voldoen natuurlijk. De brandweer en veiligheid en er komt van alles bij kijken. Klopt, ja. Zeker als het spannend wordt. Ja, we vallen gelukkig onder een kleiner type evenement. Dus we zijn geen groot festival. We hebben 350 bezoekers op een avond. Ja. We schenken geen alcohol. We zijn gewoon een gezellig familieuitje waar de mensen hun angst op proef kunnen stellen. Ja. Milan, waar komt die passie vandaan? Ja, hoe dan? Ja, dat vraag je me wat. Je zou zeggen dat ik vroeger op een steen ben gevallen of zo, maar dat is een hele goeie eigenlijk. Ja. Ik denk bijna een beetje hetzelfde als Brian. Ja, vroeger wat stiekem horrorfilms kijken en dan ga je toch naar een pretpark toe en dan zie je dat ze daar Halloween gaan doen. Ja, dat is toch wel spannend, hè? Ja. Ja, dus dan ga je kijken en sinds het begin eigenlijk helemaal verwonderd door die wereld van pretpark. Ja, dan leer je YouTube kennen, omdat het allemaal uit Amerika is overgewaaid, dan zie je hoe ze het in Amerika doen. Ja, en dan ben je gewoon helemaal verkocht. Wat is het dan? Is het dan het beeld van een of andere clown die met een mes achter je aankomt? Nee. Of juist een seriemoordenaar die je niet ziet, maar die wel allemaal slachtoffers maakt? Of waar word jij zo blij van? Ik denk het totaalplaatje. Als we het dan hebben over de soorten evenementen waar mensen dan naartoe gaan, en eigenlijk gewoon een hele avond aan de realiteit ontsnappen. Dus je neemt de mensen eigenlijk mee naar een andere realiteit. Want je dompelt ze onder in een bepaalde belevenis. Je hebt bijvoorbeeld een spookhuis dat zich qua storyline afspeelde in 1986, ik zeg even wat. Ja. Of je hebt een spookhuis van een fictieve slagerij of iets. Ja, dat is wat anders als, ik loop nou in Roermond rond en ik kom, wat jij zegt, een seriemoordenaar met een mes tegen. Ja. En dat vind ik mooi, het hele totaalplaatje, het immersieve aan zo'n evenement. Jullie bedenken die concepten ook zelf? Ja. En hoe kom je op die ideeën? Plots. Grote fantasie. Ja, het klinkt heel raar, maar de meeste fantasie krijg ik tijdens het werk. Dus als ik aan het werk ben, dan loop ik rond. En wat voor werk doe je als ik vraag? Ik wil allemaal weten wat je voor fantasie uit tijdens dat werk hebt. Dat gaat mijn baas leuk vinden. Beschrijf het eens. Ik werk gewoon in de detailhandel. In de winkel. En dan denk je hoe je mensen het beste killen. Nee, maar het komt gewoon plots opeens. Je bent op een gegeven moment zie je iets, een attribuut, of je ziet iemand voorbij lopen, of je ziet iets op tv voorbij komen of op social media. En op een gegeven moment komt dat vonkje en dat gaat zich dan ontwikkelen tot een nieuw idee. Ja. En dan blijft dat idee of in de koelkast liggen of dat wordt uiteindelijk een keer waarheid. Ja. Okay. Wat je zag bij Halloween is natuurlijk trick or treat. Het was een kinderfeest.
Zo was het in Amerika ook oorspronkelijk. Het was een kinderfeest. Het wegjagen, dus zodat kinderen bang zijn, vaak bang, 's nachts, donker en zo. Het wegjagen van de kwade geesten. En dan aan de deur een snoepje krijgen, verkleed gaan. En wat hier ook in Roermond is gebeurd, dat kinderen naar zo'n feest gingen, ouder worden en het dan interessanter vinden. En dan moet het steeds enger en enger en enger en enger. Ja. Die overtreffende trap om te halen, dat is wel iets, hè? Want je verwachtingspatroon van je bezoekers wordt ook ieder jaar spannender, of niet? Dat klopt. Want voor welke doelgroep doen jullie het? We raden eigenlijk aan vanaf 14 jaar, maar dat is dus de adviesleeftijd. Maar iedereen is in feite welkom bij ons. Afgelopen jaar hadden we bijvoorbeeld een gezinnetje bij ons rondlopen. Die heb ik toevallig zelf gezien. Ja, die waren met 4 man, waren daar papa, mama en zoon en dochter. En Zo. ik denk dat die jongens een jaar of 6 was. Ja, hartstikke leuk. Ik had het zelf niet gedaan op die leeftijd. Maar ik denk dat allemaal Nachtmerries hoe dat daarna. afliep, inderdaad. Ja. Ja, die komt eigenlijk van alles tegen. En dat vinden we zelf ook alleen maar mooi. Kijk, Kramer zei het eigenlijk al, hè? Je wilt dan die lat verleggen. Die mensen die het echt leuk vinden, die zijn ook wel wat gewend onderling, onderhand. Als we kijken naar de editie die nu op stapel staat, Ja. kun je daar een tipje van de sluier van oplichten? Of zeg je nee, dat kan ik niet? Ja, in principe. Liefst natuurlijk wel. Hè? Ja, er is al best wel, althans we hebben eigenlijk alles al een beetje Ja. bekendgemaakt. Hè? Ja. We hebben vorig jaar 2 spookhuizen gehad aan de walkthrough. Walkthrough, ik zal het even uitleggen, dat is eigenlijk gewoon een buitengebied waar je doorheen wandelt. Maar dat is dan een soort van buitenspookhuis, dus je gaat wel door decorstukken heen. Nu hebben we dit jaar een nieuw thema en dan gaan we het thema, de oude legende van de bokkenrijders gaan we toe op gaan halen. Mooi. Ja, toch wel een griezelig jasje. Het is ook wel een nare gebeurtenis, maar ja, het past wel een beetje bij onze Halloween. Ja, maar die waren ook met de duivel bezig en zo. Ja, klopt. Ja. klopt. Ja. Het is inderdaad een beetje Volgens de ritueel, verhalen dan. duivels, Laten we het daar even op uit. Dus inderdaad, er komt van alles bij kijken, godsdienst, duivel. Het wordt echt helemaal gestoord. Dan hebben we nog een stukje Chop Shop, dat is van Milan. Ja, we hebben dan nog 2 binnenspookhuizen. Hè. Die bouwen we dan in die bouwweek bouwen we die op. Dat is dan de Chop Shop. Dat gaat over een slagerij. Die is overgenomen. Vorig jaar draaide dat spookhuis ook al. Daar hadden we 2 hoofdpersonen. Die zijn helaas uit het verhaal overleden, Ja. zullen we maar even Ja, zeggen. Daar ja, is dat is iets niet gebeurd gedaan. in Die die afscheid slagerij. van moeten nemen, Ja. Maar nu hebben de zoon en dochter hebben die slagerij overgenomen. Hè, maar dat is nog steeds niet altijd wat pluis. En ja, hij wordt dus vernieuwd geopend. Oké. Dus, het hele spookhuis is overhoop gehaald. Er zijn nieuwe scènes toegevoegd. Er is een hele kwaliteitsslag qua techniek ook nog toegevoegd. Je herkent hem eigenlijk gewoon niet meer van vorig jaar. Alleen de karakters enigszins. Maar ook die zien er weer helemaal anders uit. Spannend. En dan hebben we er nog eentje. Dat is Ja. A Christmas Story. Die hebben we helemaal overhoop gehaald. Want daar liep je vorig jaar echt doorheen. En je kwam door de decors en alles. Maar nou ben je, hoe zeg ik dat? Je bent een beetje aan je lot overgelaten. En maar hopen dat je zintuigen je niet in de steek laten. Het klinkt heel spannend. Ja. Nou, Ja, meer durf ik er nog niet over te zeggen. Maar het Oké. wordt een heel tof spookhuis. Mensen die willen komen, mogen ze gewoon op de Bonnefoy komen? Of moeten ze zich van tevoren aanmelden? Want jullie capaciteit zit ook aan een bepaalde tax natuurlijk. Ja, door middel dat we capaciteit hebben inderdaad. En het evenement wordt elk jaar steeds groter. Ja. waar is het en wanneer is het? Het evenement is op vrijdag 1 en zaterdag 2 november. Dat is tevens ons 10-jarig jubileum. Het wordt gehouden op de oude Keulse baan 160 bij Scouting René Hopper, daarnaast Kistgezerk. Ja. Daar hebben we ons prachtig terrein waar de spookhuizen walkthrough plaatsvindt. Maar er komt ook een groot podium met verschillende shows, een parade. We hebben nog een mainstage met allemaal acteurs rondlopen. Divers entertainment, er is een horecagelegenheid. Dat is gewoon van alles. Mooi. Nou, complete avond vol. Ja, daar doen heel veel mensen mee. Nou, hartstikke mooi. Oh, trouwens, nog wel om terug te gaan over die tickets inderdaad. Ja. De tickets die zijn te koop via onze website www.screamexpedition.nl. Daar kun je tickets aanschaffen. Ze zijn nu nog met €5 korting, dus pak je kans. Ja, zeker. Heren, een heel mooi, griezelig en goed evenement gewenst. Dank u wel. Dank u En, wel. Ja, fijn dat jullie hier wilden Een komen. mooi Ja. jubileum. En het hoofd van deze meneer mag u mee naar huis. Ja. Ik weet niet of u hem mist, maar Dat zullen we meenemen. ja. Ik zal er nog aan terugdenken als een acteur hem op heeft. Goed zo. Dankjewel. Dank jullie wel. bedankt. En nu is het tijd voor een bijzonder onderdeel, een nieuw onderdeel van Breek de Week. We krijgen namelijk elke week een column, wel van Danny Danker, bekende dichter uit Roermond. En jullie hebben al een voorproefje gehad vorige week.
heeft zijn column geschreven over de bisschop. Het heeft gelijk al wat stof doen opwaaien. En deze week gaat de Kosmos, zoals die column heet, over de engel van Roermond. De engel van Roermond. Een beetje stad heeft zijn eigen engel. In Roermond staat Guus. En Guus is ook de meest nuchtere engel die er bestaat. Als voormalig kroegbaas heeft hij ze ook goed leren kennen, de mensen. Hij kan in een oogopslag zien hoe jij in je vel zit. En als jij niet in je vel zit, zet hij jou er wel in. Met een enkele one-liner die hij stevast Guusjes wijsheid noemt. Dan sta je zo weer met 2 voeten stevig op de aarde. In Roermond zijn ze overal te vinden, de wijsheden van Guus. Zijn laatste wijsheid is: als ik mich de trui trek, dan is het pas warm. En op een papiertje op de hoek van de bar staat nog te lezen: Guusjes wijsheid, mensen vertellen veel, jammer is dat men vaak niet luistert. Sommige wijsheden laten je wat dieper nadenken, zoals deze. In een droge sloot is het moeilijk zwemmen. En deze is dan weer wat melancholiek. Liefde is als een spook. De een ziet het en de ander niet. Nu heeft hij een soort van herberg in de Zwartbroekstraat. Ook ik loop er wel eens naar binnen, ga dan als vanouds stil achter de bijna bar zitten. En dan kijkt hij me even onderzoekend aan en ik zie hem al denken. Maar als volleerd zenmeester zegt hij alleen: en het deer. En dat is het moment waarop je je levensvraag van dat moment kunt stellen. Zo vroeg ik hem eens: wat moet je doen als je iemand hebt die niet van je houdt, zoals je bent, maar wel een relatie met je wil, en er ook iemand is die wel van je houdt zoals je bent, maar die wil wel geen relatie? Guus had uiteraard een geniale antwoord. Je geeft ze allebei een rotschop en je kijkt wie er terugkomt. En met dat Salomons oordeel is de kous dan ook af. Maar niet alleen in de liefde heeft hij nuttig advies. Hij weet eigenlijk alles, vind ik. Het is geen wonder dat zijn herberg als een soort van bedevaartsoord bezocht wordt. Het is een grote en geliefde man, die Guus. Pakt tussen neus en gehaktbal door en toevallig even een passerende overvaller op, spreekt straatjeugd aan niet voor de koffieshop verderop in de straat te hangen en brengt regelmatig verdwaalde dames weer veilig thuis. Je zou hem toch bijna heilig willen verklaren. Maar Guus is bescheiden en wuift deze complimenten van de hand, vindt het zijn burgerplicht en is ook maar een gewone man die rechtuit zegt dat hij ook niet alles weet. Gelukkig maar, want ook hiervoor is een Guusjes wijsheid. Een allesweter weet alles beter dan de rest, hij kent alleen zichzelf niet. Ach, het ken u zelf in het Guus. Vorige week las ik bij onze stadsengel: een man is geen teddybeer, hij wil gewoon... Tja, hij zou ze toch eens moeten bundelen. Ik zie zijn wijsheid van vanmorgen ook zo op een scheurkalender staan. De spreuk van de dag zou zomaar eens van jou kunnen zijn. Dit was de Kosmos van deze week en ik hoop dat u genoten hebt van Guusjes wijsheden. En denkt u vooral na over wat in uw eigen wijsheid de spreuk van de dag zou zijn. Wie weet komt het volgende keer wel ter sprake. Tot weer, tot Kosmos. We hebben een uitzending Boordevol Cultuur en daar past natuurlijk ook een live optreden in. Bij ons in de studio is Jos van Rens en hij brengt een Limburgse dialectversie van het nummer van Leonard Cohen, Dance Me to the End of Love. Dance me to your beauty with a burning violin, and dance me through the panic till I'm got it safely in, and lift me like an orris branch and
and be my homeward dove, and dance me to the end of love, and dance me to the end of love. Laat mich dich fühlen, zonder dat immers het zuid, en laat mich dich bewegen, wie een vogel in de zon, en laat mich langzaam zien, wat we samen brengen kan, en dans mich tot ons liefde komt. Ja, dans mich tot ons liefde komt. La da, la da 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 la da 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 la da da la da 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 dance me to the wedding now, and dance me on, and dance me very tenderly, and dance me very long. We're both of us beneath our love, we're both of us above, and dance me till the end of love. Nou dans mich nou een zwiede weg, en dan weer gans doen bij, en dans mich in mijn druimen vast, en laat mich nooit meer vrij. Voor mich naar mijn end, en dan weer naar het begin, en dans mich tot ons liefde komt. Ja, dans mich tot ons liefde komt. La da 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 la da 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 la da da la da la da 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 la da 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 la da Ja, we hebben zojuist geluisterd naar het mooie lied van Leonard Cohen, gezongen door Jos van Rens. We zijn eigenlijk eerst benieuwd naar de persoon Jos van Rens. Welkom aan tafel. Dank je. Het was een mooi lied wat je gezongen hebt en Ja, gemaakt hebt natuurlijk, hè, of vertaald hebt. Ja. Een versie van. Een versie van. Ja. Wie ben je? Ja, wat je al zei, Jos van Rens. Ja. Dit ben ik. Ja. Ja. Je bent muzikant, programmeur, je hebt een cv waar heel veel dingen op staan. Juist. Ja. Ik wou toch even kort bij stilstaan. Je bent hier gekomen om te vertellen over leuke taferelen in Ja. Beegden. Ja. Dat is ook een van de dingen. Wat karakteriseert jou het meeste als mens? Nou, als je het zo vraagt, dan denk ik meteen dat ik, tenminste wat mensen wel eens zeggen tegen mij, je staat altijd aan. Als iemand iets zegt, dan, wacht even, ik herken het net met jullie ook. Hè. Je bent aan het werk en je ziet iets en je hebt iets en je denkt, kan ik gebruiken. Ja. Of vorige week had ik jullie collega Agnes gebeld, om dit onderwerp. En toen zei ze van, ik ben wel op zoek naar iemand die daarover gaat. Ik zeg, maar wacht even, daar heb ik wel een idee. Ja. Nou ja, dus dat wellicht. Dus Jos heeft altijd een idee. En het is vaak muzikaal, hè? Ja, dat is wel een van mijn voorwaarden. Dus ik ben sinds 16 jaar zelfstandig ondernemer. En mijn motto is gewoon, als er geen muziek in zit, dan doe ik niet mee. Nee. Heerlijk. Ja. Je hebt een formatie, Pure. Ja. In wisselende samenstelling heb ik in de loop van de jaren gezien. Ja, dat heeft er dan mee te maken dat ik dan, muzikanten weten dat wisselt. Hè. De een gaat, de ander zus. Ja. En op een gegeven moment had ik alweer met een nieuwe zangeres waar ik mee samenwerkte. En ja, dan zit je weer met, heb je dan weer een andere naam. En dan moet je die naam, ik bedoel, jullie hebben dat ook, hè. Je hebt die naam, de Merling, iedereen weet waar het over gaat. Ja. Dus ik dacht, daar moeten we iets over verzinnen. Dan hebben we dat concept verzonnen. En we speelden op de TEDx in Eindhoven destijds. Ja. Dus er werd ook gevraagd, en hoe heten jullie dan? Ja.
Geen idee. En, nou, wat we wilden, dat was pure muziek maken. Met zo weinig mogelijk elektrische toestanden. Echt gewoon puur dat. Zoals het bedoeld is. Zoals het bedoeld is. Dus daar kwam de naam Pure uit. En als je dan gaat kijken, ja, moet je een website hebben. Je moet zo, nou, alles was vergeven, behalve Pure. Zoals het nu dus geschreven is met Griekse ei. Ja. Puur fonetisch. Ja. En dus hebben we dat. En sindsdien zijn we Pure. Nou, Marieke destijds, waar ik toen mee samenwerkte, is ondertussen al moeder van een kind en woont ergens in de Achterhoek met een nieuwe liefde. Ja. Dus dat, weet je, en dan komt er weer iets anders in beeld. En nu op dit moment en met Sumaya. Maar dan merkte ik ook bij de theaters, dat ze op een gegeven moment het Pesthuistheater in Maastricht zeiden ook van, en wie heb je nou bij je? Ja. Ja, wie heb ik nou bij me? Oh ja, Sumaya. Maakt niet uit. Als jullie komen, altijd goed. Zorgt er elke keer voor hele grote variatie, hè? Voor hele andere nummers, andere optredens. Dat maakt het natuurlijk wel boeiend. En zo ziet jouw cv er ook een beetje uit, hè? Want je doet muzikale theaterprogramma's, muzikale workshops, muziektherapie. Je bent op scholen actief. Je weet ook nog iets van verkeer. Je bent met goede doelen actief. Ja. Je bent een druk mens volgens mij. Ja, altijd aan, hè. Ja. Altijd aan. Altijd ja. aan. Altijd ook met een gitaar. Liefst wel. Het liefste wel. liefst Dat wel, is het ja. lievelingsinstrument. Ja, nou, ik ben van oorsprong bassist. Maar Ja. dat kwam eigenlijk omdat ik heel lang geleden met een bandje speelde. En toen waren we met 2 gitaristen, toetsenist en een drummer. En toen was ik op vakantie met mijn lief en we zaten ergens boven in de bergen. En ik dacht, wij missen iets in onze muziek. Want we speelden bluesrock bij motortreffers en alles. En Ja. dus ik had zoiets, we missen. En toen dacht ik, ja, we missen een bas. Dus ik zei tegen mijn vrouw, ik ga bassen. Wat ga je doen? Bassen. Hoe dan? Je zit op een berg. Terugkomt. Nou, basgitaar, koorversterker, je ben ik gaan bassen. En dat ging me veel beter af dan met gitaar spelen. Minder snaartjes. Ja. Dus dat heb ik jaren gedaan. En met uiteindelijk dan ook met een band in Tanuki, met Nienke en dingen, Kelly en Ralf. En toen ging het in één keer in een versnelling. Want toen hadden we in één keer een cd en we speelden in één keer op het bevrijdingsfestival. En we zijn zelfs in China geweest en Engeland en noem maar op. Ja. En toen had ik ook zoiets van, oké, daar wil ik mee verder. Ja. En dat stukje verkeer. Het smaakte naar meer. Ja, absoluut. Kijk, het verkeer wat ik toen deed, ik was verkeerskundige adviseur. En, maar weet je, dat ging altijd over geld. Hoeveel borden heb je verkocht? En we hebben prognoses en budgetten. Nou, er zullen heel veel mensen zijn die zeggen, yes, we hebben een prognose, budget. Maar ik vind er niks aan. Dus Je gaat meer voor de passie die je drijft. ja, de passie. Ja. Word ik Ja. hier Hoor ook ik bij alle over. verhalen hier vandaag aan tafel. Ja, zeker. Ja, en ook het feit dat, ja, weet je, dan ga je voor jezelf beginnen. Toen moest ik een ondernemingsplan schrijven. Ja. Nee, nou, mooi niet, er was toen nog een disket in, die paste heel fijn in de prullenbak. Ja. Maar goed, moest wel, want ik werd dan begeleid door iemand. En, en die vrouw die kwam en mijn vrouw zei al van, en wat ga je dan zeggen? Ik zeg, ik heb geen idee. En toen zaten we aan tafel, toen zei ze, ja, je moet natuurlijk wel een ondernemingsplan hebben. Ik zeg, nou, ik heb een ondernemingsplan. En dat heb ik nog steeds. Ja. De balans tussen verdiensten en voldoening. En toen ik dat de eerste keer tegen mijn lief zei, toen zei ze, ja, maar ja, als je alleen maar plezier hebt, dan verdien je niks. Ik zeg, nee, de balans tussen die twee. Ja. Ja. Dus, ja. Het bedrijf is nog steeds winstgevend, merk ik. Ja, we hebben een... Het geluk straalt het uit. Ja, Ik mag niet klagen, hè. Ja. Nou, de reden dat we hier onder meer hebben gevraagd is ook dat je betrokken bent bij het Leukere Taferelen in Beegten. Een nieuw podium voor muziek. Kun je daar wat meer over vertellen? Want binnenkort is het eerste optreden. Ja, het is 21 september, dan starten we met het eerste optreden met Ton Engels en Erik Koenen. Erik woont bij ons in het dorp, dus eigenlijk een beetje de laaghangend fruit. Hè. En Ton Engels, ik heb ook alweer heel lang geleden, jongen. Maar in ieder geval, toen was ik toen nog niet, het programmeur was een jongerencentrum in Baarlo, Shiwa, hebben jullie vast allemaal van gehoord. En Matje, die was een paar jaar ouder dan ik was net 16. En Matje deed de grote bands, de Bintangs en Living Blues en al dat soort dingen. En ik deed de kleine dingetjes. En Ton Engels was toen ook een piepkuikje met zijn gitaartje. Die kwam op de fiets van Panningen. Ja. En die speelde dus. En dus nu we hiermee begonnen zijn, want ja, ik ken Ton in zoverre dat we elkaar kennen. En dan had ik ook zoiets van, die wil ik dan als eerste. Ja, dus ik Ton gebeld. Joh jong, wanneer? Ja, dus dan komt hij met Erik dan. En ons doel is, mijn achterbuurman Jan Schooien, is ook muzikant, theaterman. Vertel hij voor de kijkers, 21 september is dat, dan is dat. En waar is dat dan? Dat is in het leuke gemeenschapshuis Het Leuke in Beegden. Oké. Ja.
Dus toen moest het beestje ook weer een naam hebben. Jan kwam met de naam Leuker Taferelen. We zijn met een klein comiteetje met 4 mensen. Geheel non-profit, we doen het allemaal om niet. We kunnen terecht in het gemeenschapshuis. En ja, we hadden 4 zoiets, Leuker Taferelen, is goed. We hebben een naam, we hebben een agenda, we gaan beginnen. En nou ja, dus ons streven, en dat hebben we nu ook weer, dus per kwartaal willen we dus iets hebben. En ook iets hebben wat ertoe doet. En op die manier, kijk, we zijn een nieuw podium in Biede, maar het is op zich niet nieuw, want ook hier in de regio zijn meerdere van dat soort podia en dat is natuurlijk geweldig, want ik ben zelf ook muzikant en juist om meerdere podiums te creëren, kunnen we dus op meerdere plekken ook onze muziek laten horen. En daardoor dan ook, de rest gaat dan ook allemaal meelopen. Hè, want dan enthousiast maken, ja. Ja, kijk, dan heb je ook een reden om nieuwe snaren op de gitaar te leggen. Allemaal hele kleine dingen waar het publiek niet bij stilstaat. Maar mijn streven is ook al vanaf het begin dat ik, zeg maar, semi-professioneel muziek maak, heb ik wel gemerkt, als er niks in de agenda staat, dan gebeurt er ook niks. Nee. Je moet werken om te kunnen blijven werken. Ja, maar ook zorgen dat, kijk, zoals jullie hebben een evenement, het staat nu al in de agenda voor volgend jaar, wanneer het weer is, dus daar kun je naartoe werken. Ja. En bij ons is, we hebben een programma, nou, daar doe je heel veel aandacht aan besteden en vervolgens moet er wat bunnen. Ja. Dus, en nou ja, als je dan zorgt dus dat er ook iets in de agenda staat, zoals nu dan dat ik met Sumaya samenwerk. En met Sumaya en haar vriendin Naomi hebben we onlangs in juni voor het eerst een nieuw programma gespeeld in het Pesthuis, ook weer in Maastricht toevallig. Ja. En nou, toen we met z'n 3 terug in de auto zaten, hadden we alle 3 zoiets van dit is dus daar gaan we terug naar die leuke taferelen, hè? Want ook daar hebben we al een heel programma. Ik heb het hier toevallig voor de hand liggen. En ik zie daar ook een grote naam op staan. 29 maart 2025, lekker vooruitgeboekt. Lenny Koer komt langs. Ja. Hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Bellen. Ja. Kijk, heb je niet je charme in de strijd hoeven gooien of je oude contacten moeten aanboren? Nee, nou weet je, ik loop al iets langer mee. En omdat ik al in die iets langer tijd altijd bezig geweest ben. En met dingen te doen, kom je mensen tegen. En kijk, als ik dan iemand tegenkom, en ik denk, dan pak hem bij zijn lurven en dan leggen we een contact. En op die manier ga je verder. Toen ik destijds met Marieke bezig was met de cd van Leonard Cohen, dat was in 2017, want we hadden een opdracht voor de Europese culturele hoofdstad Leeuwarden, 2018, om een cd te maken met Limburgstalige liedjes van Cohen. Ja, maar was ook zo'n Friese cd, ja? Ja, die was er eerst geweest en dat was zo'n succes, hadden ze zoiets, we willen ook Limburgs. We hadden toen een theaterprogramma, daar wilden ze hem opnamen, nou, heel verhaal. En daar waren we mee bezig en toen belde die platenmaatschappij op, Joske, ik kan geen Fries, jij wel, maar dus zoiets was het, hè, Joske. Je moet ook even een bekende Limburgse artiest moet je ook nog regelen erbij, want het moet wel een body hebben. Hè? Ik zei, nou, dankjewel, dus wij hebben geen body dan. Ja, nee, natuurlijk wel, maar een bekende naam erbij, zou wel mooi zijn. Nou ja, weet je, dan ben ik gaan denken en ik had zoiets van, en toen dacht ik, wauw, wacht maar even, een bekende naam, Lenny Koer. Dus heb ik haar gebeld en het voorgelegd, ze vonden een heel mooi idee. Maar ze zegt, dat is te ver van mijn bed. Dus dat is ze niet gaan doen. Jammer. Maar dan zit ze wel met het systeem. Dus nu, we hadden een programma. En dan was de vraag, wie dan? Ik zei, nou, Ton Engels, Lenny Koer. Lenny Koer, wie is dat? Ja, dat was, Wat erg. Die kennen we toch allemaal. Worden niet uitgezonden, hè? Nee, maar er zijn ook mensen die hem niet kennen. En weet je wel, dan is het zo van, wacht even. Leeft hij nog dan? Ja, die leeft ook nog. Echt wel. Ja, nee, maar goed. Dus en uiteindelijk... maar ze zei wat zei ze? Wat een leuk initiatief. Geweldig. Ja, ze vond het geweldig dat we haar vragen, omdat, kijk, ze speelt natuurlijk hele grote dingen. Hoogste heeft ze ook gedaan. Als er iemand een grootste de branding is in de Nederlandse muziek. Absoluut. En ze heeft steeds een goede stem, hè? Ja, zeker weten. En er komt, ik hoop dat dat rond die tijd is, komend voorjaar komt een nieuwe cd van haar uit. En ze heeft een ontzettend groot publiek. En ze speelt ik had een flyer ervan meegenomen. En het is wel grappig, dat vond ik wel heel mooi. We staan ook dus met ons op het theater, zeg maar. Staan wij op haar flyer, die landelijk in theaters zit. Ja, daar staan wij bij. Hè. Dus we hebben nog niks gedaan en we zitten er al bij. Maar
Nee, maar dat is gewoon heel mooi, want kijk, en dan zie je ook dat het netwerk van de muzikanten ook, dat Lenny Koer, nou, Lenny Koer komt en heeft een pianist en een gitarist bij zich, Erik Koenen. Lenny Koer, ja, maar die pianist die ken ik, maar dan komen ze wel bij ons eten. Ja, maar dan wil ik het wel weten, want... dat is een kleine wereld uiteindelijk. Kleine wereld. Kijk, en ons podium is nog relatief onbekend. Nou, daarom zit ik ook hier om iets meer bekend te maken. Want hoe zijn de plannen voor de toekomst? Hè? Jullie beginnen nu met een agenda, met een paar klinkende namen. Hoe zie je de toekomst? Over 1 jaar, over 5 jaar? En toch een beetje ondernemersplan praten. Voldoening en verdiensten. Voldoening en verdienst. Ja, kijk, wat ik zei, wij doen het non-profit. Ja. En wat we willen is gewoon dat er... kijk, wij weten wat de mensen, wat ze vragen. En nou, bijvoorbeeld Ton die zei ook, ja, jullie zijn beginnend podium, doen wij er wat van? Nou, ik zei, nee, dat willen we niet. Ik ben zelf muzikant en kijk, heel vaak spelen wij op grote evenementen en alles wordt betaald. En de muzikant die moet dan, ja, maar dat is wel veel geld wat jullie vragen. Ja, hallo, moet een nieuwe staan op die gitaar. Maar dus, dat is mijn voording ook geweest, ik doe alleen mee als de muzikanten betaald worden. En de rest, dat loopt. En kijk, wat het nu is, we hebben een begroting gemaakt. Hè? En om te kijken van, nou, hoeveel mensen hebben we er nodig. En we hebben nu het streven, de eerste voorstelling, 50 mensen publiek binnen te hebben. En dat hebben we al bijna. Dus als jullie ook komen, dan zetten we het eroverheen, zijn we uitverkocht. Zijn we uitverkocht. Maar dan zo te laten groeien, dat we dus kiet spelen per kwartaaljaar. Want we willen 4 voorstellingen per kwartaal, 1 voorstelling per theaterjaar, zeg maar. En als dat lukt, dan zijn wij tevreden. En dus het streven is ook, nu is het allemaal, ja, meest muziek. Er zit overal muziek in, vind ik heel mooi. Maar we willen ook andere dingen, weet je wel, dan dingen die je ergens niet tegenkomt. Dus het kan ook cabaret zijn, het kan, wat zit het maar. Ik heb in Spanje heb ik een keer iemand gezien met een hele grote hoepel. Die man die is daar echt ongelooflijk wat hij ermee doet. Dus ik probeer hem bij zijn lurven te krijgen dat hij de fiets opspringt met zijn hoepeltje. Dus er is altijd wat te beleven op het nieuwe podium. Gewoon mooie dingen. Ja, jullie gaan zelf nog optreden, 24 mei 2025. Ja. Dat is wel echt iets meer in de agenda te zetten. Ja. Dus dat is natuurlijk ook heel erg mooi. Ja. Heel fijn dat je hierover wilde komen vertellen. Je gaat als afsluiting nog een prachtige lied zingen. Een lied van jezelf. Ja. Het heet, als ik het goed uitspreek, en dat is niet in het Fries, Vreezin. Oh, netjes. Ja, Ja, vrij zijn. Ja. Kun je dat kort toelichten? Ja, kort. Het woord vrijheid, vrij zijn, wordt heel vaak gebruikt. En heel vaak denk ik van, zoals nu ook weer, ik was net onderweg hier naartoe en dan hoor ik de nieuwsberichten en dan denk ik van, waar zijn we in godsnaam geweest? Dus dat was het idee van, daar wil ik een keer een lied over schrijven. Nou, dan hoor ik hier achter mensen ook al zeggen, de liedjes gaan heel vaak over liefde. En ook in de liefde is het, ik was ook een keertje stroomverliefd op een meisje. En een keer daarna, een week daarna ontmoeten we elkaar weer. Toen zei het meisje, ja, maar we gaan geen relatie, want ik wil vrij zijn. Ik denk, donder op, ik heb al genoeg vrienden, ik wil iemand op te knuffelen. En dus die dingetjes heb ik meegenomen in de liedje, zo van, ja, je gaat, maar ik zit hier nog met een gebroken hart. En ik wil ook vrij zijn, maar wel vrij zijn met jou erbij. En vrij zijn, ja, kijk naar de wereld, wat gebeurt er allemaal? En dan denk ik van, nou, wat hier allemaal gebeurt, dat zijn hele mooie dingen. En laten we dat vooral samen doen en die vrijheid op een hoog niveau zetten. Nou, mogen we je uitnodigen om plaats te nemen. En dan gaan we luisteren naar het lied van Jos van Rens. De klok slaat 12, dag en nacht. De laatste slag waar ik op wacht. Ik draai me om, loop van dich weg. Dich zes voor je dikke pech. Du zes, du willst vrezen. Mijn hart laat dich niet los. Du zes, du willst vrezen. Mijn hart breekt, ik ben de klos. Ik sta niet staan met lege heen.
de cloud vol met foto's. Je op de fiets met lege been. Onderweg, ik kom niet goed. Dus is door wils vrij zien. Mijn hart laat dich niet los. Dus is door wils vrij zien. Mijn hart breekt, ik ben de klos. Geen handvol, maar een land vol. Alle clichés komen voorbij. Laat maar zien, ik ben niet bang. Ik zoek de warmte, waar ik heel verlang. Dus is du wils vrij zien. Mijn hart laat dich niet los. Dus is du wils vrij zien. Mijn hart breekt, ik ben de klos. Ik ben de klos. Ja, Jos is de klos. Ja mensen, dit was Breek de Week van deze week. Wilt u een keer aanwezig zijn, heeft u een leuk verhaal te vertellen, laat het ons weten of onze redactie en wellicht bent u een keer te gast hier. Dank aan alle gasten hier aan tafel, dank voor het kijken en graag tot de volgende keer. Tot volgende week. Dit programma is mogelijk gemaakt door Nederlands Slaapcentrum, meesters in slaapcomfort sinds 1991. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis.